para encontrarte a ti en un encuentro casual. Quiero contar. Ik ben een fotograaf. Wat is de bedoeling hiervan? Zo Sinterklaas met die scanner concert ervan. Kun je op het vlies? Kun je het? Ik ben even nadenken, maar voor mij komt er gewoon iets heel geef bezig. Ik moet hier wat in antwoorden. Zit maar wat. Zo, je zit daar op het scanner. In het Nederlands? Nou, je ziet dat ken. Welkom in Savoie. Als het goed helpt, dan zal je de kring Nou, wat zit je? Dat weet ik allemaal niet. Oh, ik denk al. Ik vind het hier geweldig in het Lietse Dwarke, Savoie. Er werden 600 mensen ongeveer wijden. Er werden mensen met hun ogen. Het Sinterklaasfeest vieren, joert op 23 november. Ahora estoy en la